Beste Rivella-geïnteresseerden, mijn naam is Alexander Baart en ik ben president-commissaris van de familieonderneming Rivella. Via deze videoboodschap wil ik jullie graag verwelkomen bij de Rivella tentoonstelling in Wolwega. Dit is een leuk privé-initiatief van familieleden van de oud-werknemers van de fabriek in Wolwega met de heer Henk Bron als organisator en coördinator. Ik ben hier eigenlijk mee begonnen omdat we hadden al een redelijke grote verzameling aan Rivella-materiaal. En ja, het leek me toch wel leuk om voor dus de oud-werknemers die dus nu nog leven, om dit te organiseren en ja, hun daar toch nog even een goede herinnering aan terug te geven. Rivella. Mijn vader was dus chauffeur op de Rivella-auto en wij stapten dus regelmatig dus op de auto om dus mee te gaan met de rit naar Leeuwarden en weer terug naar Wolvega. En hier hebben we dan nog een foto van mijn vader waarmee hij door Friesland ging in 1957. We begonnen eerst met een Rivella glas en op een gegeven moment ga je steeds meer spullen verzamelen. Deze fabriek die stond dus in Wolvega en daar werd dus Rivella gemaakt. En de Rivella werd gemaakt door een concentraat van wei. En van die wei, van dat concentraat is dus de Rivella gemaakt. Hier zijn we dan aan de oppers bij de Rivella fabriek. Deze is dus in 1956 is die dus weer, het achterste gedeelte is helemaal opnieuw opgebouwd. Het voorste gedeelte, dat is eigenlijk de oude melkfabriek van vroeger. De Oppers heette dat toen en Frieslandia. En dat is dus in 1956 is dat dus helemaal aangepast naar dus de Rivella toen dat ontdekt is door de heer Robert Bart. Maar hier heb je als liet jonkje dus ook omstad. Ja, hier heb ik dus inderdaad, hebben wij hier aardig aan opstappen geweest. En hier kwam ook mijn vader dus uit de deur weg met de Rivella-auto. En dan kwam hij dus hier de weg op rijden. En dat was toch altijd een hele happening, want het past hier allemaal precies. Het is niet echt breed hier. Weet u het verschil tussen gewone frisdranken en suikervrije Rivella? Dat verschil is minstens 1, 2, 3... 3,5 klontje per glas. Ja, toch nog een heel veel mensen die drinken. En zeker hier in het noorden wordt het een boel gedronken nog. Hoeveel liters heeft jonkje willen dronken? Dat durf ik eerlijk niet te zeggen. Ik denk wel tientallen liters. Ja.